Oké, het is week 39 en weer tijd voor een nieuwe vlog vanuit het De Ruiter Experience Center. En de rode draad door 2024 is wisselend weer en minder licht, maar wel warme dagen. Dus dat is een beetje de rode draad en dat heeft ook zijn weerslag op het gewas. En laten we nu even naar het gewas gaan kijken. Als eerste de Marinies in de onbelichte kas. Ja, en 2 weken geleden zat hier nog een mooie kop in. Die is er inmiddels alweer bijna 2 weken uit, zeg maar. Dus we gaan nu langzamerhand naar het einde van de teelt werken. De focus is begin december de laatste oogst. Dus de komende weken zullen we jullie meenemen in de ontwikkeling van het gewas zoals dat gaat, zeg maar. Wat we de afgelopen week gedaan hebben is nog steeds wel een generatief klimaat. Dus lage nachten en hoge middagtemperaturen, zeg maar. En we hebben een tussenblad weggesneden omdat we vonden dat het gewas toch wel erg vol was. Zoals iedere week hebben we ook weer wat data te delen en voor de onbelichte kas komt dat nu in beeld. De tweede in het rijtje in de onbelichte kas is de Grandies. En eigenlijk een beetje een vergelijkbare ontwikkeling als met de Marinies. Ook hier een blaadje tussendoor weggehaald om wat meer openheid in het gewas te creëren. Ook vanwege de vochtigheid, wat je natuurlijk in het najaar kan verwachten. Daarnaast is het zo dat een paar weken terug hebben we gemeld dat we macrolovers gingen bijvoeren, omdat we toch wat toename van witte vlieg zagen. Wat eigenlijk niet gebruikelijk is in deze tijd van het jaar, maar achteraf is het toch wel een goede actie geweest, want op het moment is de macrolovers-populatie weer toegenomen en de witte vlieg weer eigenlijk minimaal. Als laatste hier in de onbelichte kas de producties. We zitten nu ongeveer rond de 50 kilo. Voor Marinies als wel voor Grandies is het normaal zo dat de Grandies met een mooie zomer de Marinies voorbij gaat. Maar dit jaar zien we echt dat ze nu allebei op een gelijkwaardig niveau zitten. Nou, zojuist verhuisd naar de belichte kas. Ja, hier is het stadium natuurlijk al een stuk verder. Inmiddels staan er alweer een paar dieven op die nodig eraf gehaald moeten worden, zeg maar. En we hebben nog ongeveer 4-5 trosjes te gaan tot het einde. Het streven is ook ongeveer 18 oktober de laatste oogst te doen en dan op te ruimen, schoon te maken en te werken naar de nieuwe planting van 30 oktober. Wat we hier dus ook doen is, we belichten van 6 tot 6 om snelheid te houden. We hebben de nachttemperatuur verhoogd naar 20 graden. Dus we draaien nu een etmaal van ongeveer 21, 22 graden, maar met hoge nachten. Alles om te zorgen dat die ontwikkeling en afrijping op een goed tempo is, om te zorgen dat we op tijd kunnen gaan schoonmaken en teelt kunnen gaan wisselen. En zoals iedere week hebben we ook in de belichte kas weer wat data te delen en dat komt nu in beeld. Ja, als laatste de Grandies. En qua productie zitten we nu ongeveer op de 283 kilo, zeg maar. En we praten al een paar weken in de belichte kas over werken naar het einde van de teelt toe. En dat klinkt altijd een beetje als afbouwen. Maar als we rekenen, dan we hebben 3,8 stengels per meter. We hebben nog 5 trossen, keer 750 gram. Dat is ongeveer 4,5, 5 kilo, zeg maar. Dus we verwachten nog 16, 17 kilo te oogsten tot het einde van de teelt. Dus het is eigenlijk nog steeds topsport om te zorgen dat we een goede productie halen aan het einde van het seizoen. Verder is het zo dat qua biologie is het hier super netjes verlopen tot nu toe. Dus we hebben eigenlijk een heel mooi seizoen achter de rug. En dan nog een klein iets over het komend seizoen. We verwachten het komend seizoen naast de standaard resistente rassen ook heel veel conversies te gaan planten, zeg maar. Dus dat betekent dus met dezelfde agronomische eigenschappen als een Grandies of een Marinies, maar dan toberresistent. Dus het wordt echt een veelbelovend komend jaar. Tot zover de vlog van deze week en ik zou zeggen tot volgende week.